Hey, een hele goede middag. We gaan het nu hebben over kaart 41, de wensput. Dat is deze. En ik wil het even een beetje in een andere setting doen, namelijk achter de drums. Gewoon omdat ik dat gewoon leuk vind. Het komt op een gegeven moment wel terug in wat ik schrijf, maar het was gewoon voor mij een idee van, nou, weer eens wat anders dan in de keuken of in de huiskamer, weet je wel, of in de studio, maar gewoon met een andere setting. Dus vandaar, verder heeft het niet zoveel te betekenen, maar ik kom er wel, en dat is wel een beetje toevallig, terug op wat ik schrijf. Maar dat komt in het verhaal, zeg maar. Goed, de wensput, daar gaan we het over hebben. De Expanded Le Normand, kaart 41. Goed, dat is hem. Ja, wat is er eigenlijk op te zien? Ja, niet zoveel, als ik heel eerlijk ben. Op de kaart van de wensput is een wensput te zien met touw en daaronder zeg maar een houten emmertje. Hij staat op het gras en op de achtergrond zie je een avond- of een ochtendzonnetje. En dat is het eigenlijk. Ja, de wensput. Giro Marchetti heeft hij erbij gedaan omdat hij voelt dat het, deze kaart wel zeg maar aansluit en omdat hij het ook fijn vindt om een ander soort kaart te hebben die nog niet in de gewone Le Normand zit. En wat betekent deze kaart? Eigenlijk heel eenvoudig dat je wens in vervulling zal gaan, of kan gaan. In ieder geval, de wens is super dichtbij en hele grote kans dat die inderdaad in vervulling gaat. Alleen, er zit een maar aan. En de maar is eigenlijk van, hij brengt geluk, dus de wens die je wil, die komt eraan. Alleen, dat is anders dan bij de klaver. Als je de klaver trekt of de zon is het echt van, vooral de zon is echt van heel erg grote impact van, oh het geluk lacht me toe. En zeker met de zon, de klaver is altijd een beetje, ook wel geluk, maar een wat kleiner geluk zeg maar. De zon is echt, wap, weet je wel, superveel geluk in wat je wil en wat je wenst. Nou, dat is de wensput ook. Dat is ook zo, alleen die zegt van je moet er echt voor werken. Dus het is echt belangrijk dat je ervoor werkt en dat je er echt wat voor doet. Want zonder dat je er iets voor doet, dan zal het niet gaan. Of zeg maar, dan zal het niet in zo'n stroomversnelling komen dat het echt daadwerkelijk zal gaan gebeuren. En zoals ze zeggen, work it girl of work it boy, weet je wel. Dus dat is wel een dingetje. En zoals Britney Spears eigenlijk zegt, you better work, bitch. Nou, dat is wel een ding waar als je deze kaart trekt, dat je er meteen aan de woorden van Britney Spears denkt in het liedje. En you better work, bitch. Dat is wel een dingetje. Dus dat is ook echt wat deze kaart in grote lijnen aangeeft. De kaart staat ook voor andere dingen. Ja, voor wensen dus, voor middelen, creativiteit. Daar kan hij eigenlijk ook voor staan, net als met het masker. Dus hij staat ook voor creativiteit. En genezing. Nou, ja, goed, begrijp ik dat op zich wel als ik die kaart zie, genezing. Alleen, ja, is wel zo, kijk een beetje uit met de Le Normand kaart. Sowieso met de kaart lezen. En als je het hebt over gezondheid, wat betreft genezingsvragen, dat soort dingen. Kijk er een beetje voor uit. Zelf gebruik ik hem eigenlijk daar niet voor. Of ja, eigenlijk zo goed als niet. Ook niet voor mezelf. Maar dat is gewoon aan jou. Dan laat ik ook even aan jou over of je dat wel of niet wil doen. Het kan wel. De kaarten, de orakelkaart en de Le Normand kaart, daarmee kan het wel. Maar zelf doe ik het eigenlijk niet. Maar goed, ik wil dat wel even zeggen, want het staat er wel voor. Dus ik wil dat je niet onthouden. Laat ik het zo zeggen. Strijding. Ja. Heb ik eigenlijk al gezegd, maar ik ga het toch even voorlezen. Dus de wensput heeft ook te maken met de wensen. Maar deze bevat een waarschuwing: wees voorzichtig met wat je wenst. Wees voorbereid om hard te werken voor wat je wilt. Je doel is wel haalbaar, dat zeg ik er echt bij. Maar work it girls, of Britney Spears zegt van you better work it, dat is echt wel een dingetje. De kaart kan dus ook staan, en dat wist ik helemaal niet, dat heb ik gewoon zelf ondervonden, tenminste in die zin voor mijn klant, is dat het ook kan staan voor iemand die in verwachting is of kan zijn. Ik trok deze en toen dacht ik van dan is de moeder de wens van de gedachte, dan wil ze graag in verwachting zijn, maar eigenlijk werd er doorgegeven nee.
De kaart staat echt voor in verwachting zijn, net in verwachting zijn, dat is wel het dingetje. En daar trek ik zelf toevallig ook altijd de klaver voor. Als ze net in verwachting zijn en als zeg maar degene, de klant of wie het dan ook is, al een tijd in verwachting is, dan trek ik natuurlijk wel het kindje. Maar in het begin zeg maar stadium dan of de klaver of ja, de wensput. Maar kijk voor jezelf of dat natuurlijk ook voor jou geldt. Hè? Dat is een ding wat ik zelf heb ondervonden. Dus het kan zijn dat jij op een ander gebied hebt ondervonden dat die wensput er zo ligt. En dat wil ik ook graag weten en dan hoor ik het graag hieronder van je. Nou, de wensput andersom, dat is natuurlijk ook wel logisch. Dan staat er natuurlijk voor dat je je doel niet haalt. Dat is natuurlijk ook wel een logisch gevolg van het. En of dat het doel wordt afgeketst. Nou ja, dat is in feite, als het afgeketst wordt, ja, dan haal je het ook niet. Ik weet niet of je dan ook wel voor kan zorgen dat je het wel haalt, maar het wordt op de een of andere manier wel wat moeilijker gemaakt, om het zo maar eens te zeggen. Nou, hoewel de kaart je kan aanmoedigen om nieuwe dingen te verkennen, kan die je ook waarschuwen om niet al je schepen achter je te verbranden. Dus dat je niet meteen, als zeg maar de wens in zicht komt, dat je niet meteen denkt van, oké, ik kan al die andere dingen die ik eigenlijk liever niet meer doe, hup, weg. Nee, werk er wel naartoe dat je eerst echt die stevige basis hebt voor dat je die wensput hebt getrokken, dat je ook echt die stevige basis hebt en voelt en krijgt. En dat je daarna natuurlijk gaat afbouwen met de andere dingen die minder goed liggen of waarvan je geen zin meer hebt. Dat het niet meer resoneert met je leven. Dus dat is natuurlijk wel een ding. Nou, dan hebben we de wensput in je dagelijks leven. Wil je heel graag iets doen waar je al lang van droomt? Dus heb je nou echt het idee van, ja, ik droom van iets heel lang, ik wil al heel lang iets nieuws hebben. Nou, dan is dit wel het begin van die mooie, lang gekoesterde droom. Die je eindelijk kan omzetten in wat nieuws. Ja, dan staat ook echt, nu is het dus echt de tijd om werkelijk aan de slag te gaan. Maar doe er dan ook wat voor. De sterren staan gunstig gezind. Wat zijn je wensen? Dat is dus even wel een ding. Maar je wensen worden alleen toegekend als je diep graaft en hard werkt. Dat heeft Dira Machetti ook gezegd. Heb ik even vertaald. Dat is dus eigenlijk van diep graven en hard werken. Dus bekijk jij hoe je dat het beste kan doen. Hoe kan je het beste diep en hard gaan werken en graven, zeg maar, dat je er echt tot je wens komt. Zet die schouders eronder, vraag raad aan anderen. Dat is echt mega belangrijk, dat je dus echt die raad aan anderen vraagt. En dat je ook transparant bent. Dus niet alleen die raad vraagt, maar ook transparant zijn in wat je wil. En laat het anderen maar weten, want je weet, vele handen maken sterk. En dat is ook echt zo. Hoe meer mensen het weten, hoe meer de kans is dat jij krijgt wat je echt daadwerkelijk wil hebben. En zodat je anderen ook weer dingen kan geven die zij daadwerkelijk echt willen hebben. Goed, maak een to-do-list, ook wel handig. De figuurlijke klappen van de zweep heb je zo hard je best gedaan, maar het is nog niet gelukt. Als de wensput in je legging komt, weet dan dat je weer omhoog zult gaan klimmen. Het kan ook zijn dat je best wel een diepe of een periode hebt meegemaakt net hiervoor. Best wel heftig voor je was, waar je echt wel dacht van, shit, hoe kom ik hier nou ooit eens uit? Nou, wees dan gerust, je kan niet meer dieper vallen, want dat is al gebeurd, weet je wel. Je hebt al best wel heel veel dieptes en dalen zeg maar, gekend. Nou is het tijd om weer omhoog te krabbelen. En dat geeft deze kaart ook aan dat je weer aan het omhoog krabbelen zult gaan. Dus daar hoef je geen angst voor te hebben. Nou, je wil wel je schouders onderzetten, want je kan natuurlijk niet zomaar omhoog. Het is natuurlijk zeker in een wensput, maar zeker als je aan een berg ook aan het beklimmen bent. Het vereist wel de nodige moed en het vereist ook de nodige kracht. Maar die heb je en die zit gewoon in jezelf en die kan je te alle tijden aanbreken, zeg maar. Ja, goed, wat ik altijd doe, is dat ik met mijn gidsen en mijn engelen ook zeg maar, aanspreken om dingen voor elkaar te krijgen. De tipkaart. Ja, de wensput gaat dus over kijken naar een diepere gebeurtenis. Wat de kaart eigenlijk ook zegt, dat er iets is, zeg maar, wat nog verborgen is. Dus er is nog iets verborgen, wat nog niet gezien is. En daarvoor kan je natuurlijk ook kijken naar de kaarten die er omheen liggen. Maar er is nog een stukje dat ze zeggen van, nou ja, daar kan je nog wel even acht op slaan, zodat je ook echt de laatste
puntjes op de i kan zetten. Voordat je daadwerkelijk zeg maar gaat beginnen met het geluk en met de wens die je graag wil hebben. Wat ook belangrijk is, kijk, het touw staat hier centraal. Staat in het midden, laat ik zo zeggen, het midden midden van het houten emmertje, maar ook in het midden van het totaal. Het zegt dus eigenlijk dat de kaart belangrijk is dat jij degene bent die midden, dus het centrale punt, dat ben jij. Dus jij bent belangrijk en alleen maar jij bent belangrijk. En zeker in deze fase van het willen en het wensen en het willen zijn. Dat heeft Gira Machetti zeg maar ook gezegd, dat heb ik ook even vertaald. Dus dat is echt een ding, dus dit staat centraal en de kaart staat ook centraal, maar jij staat ook centraal in je eigen leven. Dus het gaat echt om jou en om wat jij wil en wat jij op het moment ook echt wil gaan bereiken. Dus houden we het ook even in de smiezen. Nou, op een dieper niveau betekent deze kaart, heb ik eigenlijk net al gezegd, dat je de bodem hebt geraakt en nu is de enige weg klimmen op weg naar boven toe. Als er andere kaarten, wat zwaardere kaarten in de buurt liggen, kijk er ook even naar, liggen er wat zwaardere kaarten omheen, dan kan het zijn dat je geconfronteerd bent met moeilijkheden. Dus dan zou je echt hoogstwaarschijnlijk met moeilijkheden zijn geconfronteerd. Kijk dus even uit welke kaarten dat zijn. Het is nu tijd voor genezing. Dat zegt het ook eigenlijk. Genezing kan natuurlijk op allerlei vlakken zijn. Hè? Gezondheid, werk, financiën, vriendinnen, relatie. Nou, you name it. Het kan natuurlijk echt wel. Maar dat is natuurlijk belangrijk. Welke vraag heb je gesteld? Dus dat is wel een dingetje. Ik dacht, ik ga er een thema aan hangen. Wat voor thema ga ik aan hangen? Want ja, de wensput. Wat kan je daar voor thema aan hangen? Dat je dus eigenlijk ook nog dingen kan leren. Dat is eigenlijk negativiteit. Ja, dat is die kaart natuurlijk niet. Maar negativiteit omzetten in positiviteit. En dat is die kaart wel. De kaart is wel echt wel zeer positief. Maar dan kan je gaan ombuigen. Ga ik dat thema eraan hangen. Nou, het is altijd belangrijk om die positiviteit te blijven behouden, zodat je ook daadwerkelijk aan de slag kunt. Dus ik heb 10 tips heb ik opgeschreven. Die ga ik je even noemen. Dan ga ik even voorlezen. En ook gewoon, ja, dat jij denkt, oké, het kan zijn dat je er een aantal kent of dat je een aantal al toepast. Dat zou helemaal geweldig zijn. En het kan ook zijn dat je een aantal niet kent. Dus ik ga ze gewoon opnoemen en dan als je er iets mee wil doen, doe je er iets mee, doe je er niets mee, doe je niets mee. Dus dat is maar net wat jij wil. 1. Eerste. Wees dankbaar voor de mooie dingen die op je pad zijn gekomen. Dat zeg ik omdat manifestatie altijd ervan uitgaat. Eerst dankbaar zijn voor de mooie dingen op je pad. Daarna de angst loslaten en daarna de manifestatie echt daadwerkelijk doen. Dat is de 3-eenheid en dat werkt nou eenmaal zo. Maar sowieso is ook, ja, wees dankbaar voor de mooie dingen op je pad, zodat je ook daarna weer zeg maar, met frisse moed kan beginnen aan de dingen die je liever veranderd wil hebben. 2. Zie dingen die op je pad komen, of die op je pad zijn gekomen, die je niet wilt, niet als een obstakel. Er zijn natuurlijk wel dingen, soms kunnen dingen ook wel heel erg heftig zijn, ziektes, dat soort dingen, daar heb ik het niet over. Ik heb het eigenlijk meer over dingen die gebeuren met relatie tussen mensen of op je werk of in ieder geval iets. Dat er dus een obstakel is. En dan kan je vaak zien als ontzettend negativiteit, maar zie het alsjeblieft als een leermoment. Als een leermoment om er toch zelf wat beter of veel beter uit te komen. Zodat je als je later erop terugkijkt, denkt van oké, dat was geen leuke tijd. Ik heb er wel heel veel van geleerd, dus in die shit ga ik niet meer terechtkomen. Want een ezel, die stoot zich over het algemeen niet 2 keer aan dezelfde steen. Dat is nou eenmaal gewoon vaak zo. En dus zie het als een leermoment. En dan kan je ook denken van oké, dat was al de shit van vroeger. Dat gaan we allemaal niet meer doen. We gaan weer goed vooruit. 3. Deze is een hele belangrijke. Ik heb er best wel een hoop over opgeschreven. Ga niet in je angst zitten. Dat is wel een heel belangrijk ding, zeker voor negativiteit. Negativiteit aantrekken, dat wil je ook niet, weet je wel. Als je heel erg in je angst zit, dan is die kans er wel dat je dat dan aan gaat trekken. Ja, angst is maar een emotie. Dus zie angst ook als een emotie die je ook kan
parkeren. Je kan ook echt zeggen, joh, ik parkeer hem even. Ik wil hem even niet zien, ik wil hem even niet horen. Het is oké, ik ga even verder. Ja, het heeft met ons reptiele brein te maken, het oudste brein zeg maar, die we hebben vanwege de oertijd en zo. En dat was altijd van, ja, dan moest je altijd of rennen of stilstaan, er was geen andere mogelijkheid. En over het algemeen had je dan echt wel heftige gevaren zoals, ja, weet ik veel, een mammoet die ineens, of een dinosaurus of een T-rex die ineens voorbij kwam wandelen of stampen in feite. En dan moest je ook altijd voor op je hoede zijn. Het brein zit nog steeds in ons. Ook al hebben wij de angst niet altijd en vaker niet dan wel nodig. Maar het zit altijd in ons systeem. Dus dat is een beetje waar het vandaan komt. Ja, in de oertijd was het heel handig om altijd maar aan te staan. Zodat je kon wegrennen of juist het gevaar aangaan. Hè? Nu is het niet meer nodig, alleen denkt het reptiele brein nog altijd in angst. En staat het altijd aan, dus dat kan ook wel heel vermoeiend zijn, weet je wel. Daarom is een emotie niet meer als een... zie je het ook alleen maar als een emotie. En dan hoef je er verder niets mee te doen. Laat je gedachten dus los. Dat is met mindfulness, dat soort dingen. Zoek in ieder geval een hobby dat je even aan niks anders kan denken. Ja, mindfulness is niet echt een hobby. Maar bijvoorbeeld als je mandala's gaat tekenen. Ik zeg maar of je gaat überhaupt tekenen. En dan zal je zien dat je gedachten gewoon, dat je geen gedachten meer hebt. Dat je alleen maar bezig bent met het onderwerp. En drummen. Drummen is hartstikke fijn, want dan je moet zo opletten op wat je doet en zo, dat je geen tijd hebt voor je gedachten. En dat is heel erg bevrijdend. Ja, dan komt dat nog wel leuk dat drummen even naar voren komt. Dat ik dan toch even achter een drumstel zit. Goed, dat soort dingen. Dus echt die hobby's waarvan je gewoon zo moet nadenken. Dat is hartstikke leuk, weet je, want dat kan je ook in je geest stimuleren, je hersenen. Maar dat je onderwijl ook meteen geen gedachten meer hebt. Dus lekker geen blow, geen flow. En dan gaat je hersenen ook leren om geen gedachten te hebben. Want je zal merken dat je op een gegeven moment ook ineens aan niks meer denkt. En dat je, ik heb een tijd aan niks gedaan. Ja, dat is de eerste keer heel vreemd. Maar je zal merken dat dat ook echt gaat gebeuren. Oké, 4. Zeg elke dag een affirmatie of meerdere affirmaties op. Ja, wat is een affirmatie? Dat is een regel of een woord wat je eigenlijk herhaalt. Zodat je hersenen ook daaraan denken en dat het ook echt opgenomen wordt in je hersenen. Meestal is het sowieso handig om het 40 dagen hetzelfde te doen. Hè? Dus die affirmatie zou je kunnen doen. Zoals bijvoorbeeld, ik ben gezond. Of blij, krachtig, liefhebbend, ik heb leuke vrienden. Ik voel me harmonieus en gelukkig. Zeg dit elke dag op. In ieder geval 40 dagen lang, zodat het in je systeem zit. Dat is een affirmatie. Er zijn heel veel mensen die dat doen. Zeker spirituele mensen die doen dat. Of die zijn er net aan begonnen, maar dan merk je ook dat het heel veel rust geeft in je systeem. Nou, nummertje 5 alweer. Je bent op de wereld voor je eigen lessen. Dat is ook een ding. Durf in je eigen kracht te gaan staan en je eigen lessen ook echt te volgen. En ja, weet je wel, dat soort dingen. Je hoeft niet voor anderen er te zijn voor hun lessen. Het gaat echt om je eigen lessen. Je kan anderen natuurlijk wel helpen, maar je moet niet verdrinken in hun problemen, laat ik het zo zeggen. 6. Nou, je kan, zeg maar, als je zou willen starten met een ander eetpatroon. En je denkt, weet je wel, je vindt het moeilijk. Ik denk dan dat na 40 dagen, ook weer die 40 dagen, dan zijn de hersenen eenmaal aangewend. Dat je hersenen opnemen en dat je ook echt in het systeem veranderd gaat worden. Dus als je na 40 dagen iets hetzelfde doet, dan zit het in je systeem. Dus geef daarom niet op. 7. Nou, los eerst de dingen op die onder handbereik zijn, 1 voor 1. De Japanners hebben het altijd over kaizen. Ik weet niet of ik het goed uitspreek. Ik heb daar zelf een boekje van. Ik ga dat zo even kijken. Ik loop zo even naar boven. Ik ga even kijken van wat voor boekje, hoe het precies heet en wie het geschreven heeft.
Ik heb er heel veel aan. Het is gewoon alle hele kleine stapjes doen, omdat je niet meteen van A naar Z kan. Dat kunnen je hersenen simpelweg niet aan. Het kan zijn dat sommige mensen denken, ja, maar ik wil graag van A naar Z. Ja, dat gaat gewoon niet. Je zal toch echt in stapjes doen, zodat je daar ook echt, dat je het ook echt daadwerkelijk gaat doen. Dat je echt van, bijvoorbeeld, oud en nieuw, dan wil je graag, en dan zeg je, nou, ik wil dat doen, ik wil dat doen, ik wil dat doen, ik wil niet meer roken, ik wil niet meer drinken, ik wil niet meer dat en dat. Maar ja, dat moet je wel, dat is een stapje voor stapje ding. Dat je eigenlijk niet, op 1 januari als ding kan doen. Dan is er een grote kans dat het niet gaat lukken. Je kan het beter gewoon zomaar op 27 september doen, ik noem maar een getal. Maar dan zal je merken dat het veel beter gaat, maar dan doe het ook in stapjes. Je kan niet van je brein verlangen dat je meteen van A naar Z kan, zeker niet met dat soort dingen, zeg maar, als drinken en roken. Goed, bedenk 8. Bedenk wat je zelf graag zou willen. Zeg dit tegen het universum, het is dus weer een manifestatie. Alleen de dingen die je wel wilt en niet de dingen die je niet wilt. Het is heel belangrijk als je gaat zeggen van, nou, ik wil niet dat, nee. Want dan denkt je het universum dat je het niet wil. Dat je dus juist datgene wat je niet wil, denkt het universum, dat wil ze. Of dat wil hij. Ja, dus niet. Dus noem alleen maar de dingen op die je echt zelf wil en niet de dingen die je niet wil. Het is ook wel misschien dat sommigen het al weten, ik heb het al eerder gezegd, maar het kan ook zijn dat sommigen het nog niet weten en dan weet deze. 9. Geloof in jezelf. Als je dit niet kunt, dan kan de ander ook niet in je geloven. Het is echt belangrijk om eerst echt in jezelf te gaan geloven, want anders kan het ander het ook niet. Want als jij het al niet kan, waarom zou een ander het dan moeten kunnen? Of waarom zou een ander het dan kunnen? Snap je? Dus dat is ook wel even om over na te denken. Nou, 10, heel makkelijk. Je kunt het, durf het. Echt waar. Zeg gewoon tegen jezelf dat je het kan, dat je het ook echt daadwerkelijk durft. Ik heb een gedicht, dat is van Lichtflits. Tenminste, dat stond onder Lichtflits. En het is best wel een lang gedicht, maar ik vond het wel heel erg mooi. En ik wil het wel graag voorlezen. Ik zal het ook hieronder neerzetten. Dan kan je het zelf ook nog nalezen. Nou, over je kunt het, je durft het, durf het, weet je. Dat is het ding. Ik weet niet hoe het moet, dat heb ik nog nooit gedaan. En vervolgens niets doen, omdat je niet weet hoe het moet. Het is iets wat totaal niet bij mij past. Als ik een vraag heb, niet weet hoe ik iets moet, ga ik op onderzoek uit. Gebruik ik dat prachtige medium internet. En ga ik op zoek naar een voorbeeld, naar een tekst, of duik ik in mijn eigen innerlijke wereld. Gebruik ik mijn gevoel om uit te zoeken of iets bij mij past. Of ik mijn waarheid erin kan vinden, of dat er een kwartje valt, of dat er juist weerstand ontstaat. Het achterover zitten en niets doen komt bij mij pas nadat ik iets heb geprobeerd en het na meerdere keren op verschillende manieren niet is gelukt. Maar dan nog verwacht ik dat de antwoorden wel op mijn pad zullen komen. Simpelweg vanwege het feit dat ik energie een bepaalde richting op heb gestuurd, mijn vraag kenbaar heb gemaakt aan het universum en al actie heb ondernomen om iets te leren. Als je echt iets wil weten, echt iets voor elkaar wil krijgen, echt iets in beweging wil brengen, zul je zelf actie moeten ondernemen. En geloof me, er is veel meer mogelijk als je in mogelijkheden denkt. En nee, het is niet altijd makkelijk, maar denken dat het moeilijk is voordat je bent begonnen en dat je rem laten zijn, brengt je nooit iets nieuws. Een lichtflits. Dat is dus wel wat mij, dat ik ook bewaard heb en dat ik dacht van dat ga ik aan de klanten zeggen. Maar ook gewoon dat het, heel veel, ik vind het al wel een waarheid, dit gedicht. Oké, even woord, we laten alles los en we gaan verder met de persoonlijkheidskenmerken. Goed, persoonlijkheidskenmerken van de wensput. Iemand die er echt voor wil gaan, een harde werker die de puntjes op de i zet. Iemand die hoge pieken en diepe dalen kent. Hij kan ook echt diepe gesprekken voeren. Hij weet alles om te buigen in positiviteit.
Hoe mooi is dat? Nou, persoonskaart. Is dit de wensput? Is dat een persoonskaart? Nee, alle Expanded Lenormand kaarten zijn geen persoonskaarten. Dus dat is makkelijk. Wat voor werk past bij je? Nou, dat vond ik best wel moeilijk, want Giro Machetti die doet dat niet. En wat voor werk past bij je? Dus niet voor deze kaarten. En ja, ik heb ervan gemaakt putjeschepper. Iemand die je wensen uit laat komen. Of iemand die je mooier kan maken. Of iets, dat soort dingen. Of iemand die je begeleidt om met geld om te gaan. Dus het kan wel een soort geld zijn. Maar ja, daar staan de vissen natuurlijk ook voor. En voor de rest dacht ik heb geen idee. En misschien dat jij denkt, ja, maar ik weet nog een hele goeie. Nou, dat zou ik heel fijn vinden. Dan lees ik dat hieronder. En ik denk dat anderen het ook heel fijn zullen vinden. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde wat betreft. Wat voor werk daarbij je past. Nou, dan in combinatie met andere kaarten, dan zijn we alweer bijna aan het einde. Eerst het schip, als je zeg maar de wensput samen met het schip trekt, dan staat er overbelast jezelf niet bij het nastreven van een investering of een doelwit van wat je wilt halen in het bedrijf. Een hele mond vol. Dus waar je werkt of het bedrijf wat van jou zelf is. Dat heeft Giro zeg maar gezet. En wat Giro eigenlijk hetzelfde bij de vissen. Dat kan ik ook wel meteen zeggen. En dat heeft natuurlijk ook weer een geldkaart. Dus dat is het zo. Dus dat is eigenlijk hetzelfde. Dus overbelast jezelf niet bij het nastreven van een investering of een doelwit wat je wilt halen in het bedrijf. Dus niet die overbelasting, ga jezelf niet helemaal over de kop werken. Dat is echt even een waarschuwingskaart. Doe het gewoon wat rustiger aan. Denk aan je rikketik, doe het gewoon wat rustiger aan. Dat is dus echt een Giro Machetti ding, zeg maar. In die zin dat hij het zelf heeft neergezet. Nou, dan heb je dus de wensput met de zonne. Dus de wensput met de zonne. Zo. Als je de wensput trekt en je trekt daarnaast de zonne. Een mooie combinatie, het zal je voor de wind gaan. Had ik eigenlijk net al gezegd, hè? Die zon is gewoon mega sterk. En ja, dat is natuurlijk net zoals, goed, deze is wat minder sterk, maar ook een geluk, maar meestal iets kleiner geluk. Dus trek je zeg maar, waar ik het net al over had, de wensput met de zonne, nou, dan is dat ook wel een super big bang, zeg maar. Dus dan is het echt wel iets moois en super groot, wat echt in het universum voor je aan het bereiken is. Dat. Dus de wensput en daarna de brief. Je krijgt een contract aangeboden waar je heel blij mee bent. Nou, we hadden een goede opsteker. En dan als laatste het anker. Je trekt dus, nou goed, je hebt de wensput, je trekt het anker en naast, dus dan is het zo. De wens ligt binnen je bereik. Je ziet de wensput, nou, de anker is ook altijd vaak van stevigheid. Maar kijk voor jezelf nog dingen na, zodat er wat meer stevigheid zit. De anker staat vaak voor stevigheid, om die wens daadwerkelijk te gaan bereiken. Dus dat is op zich ook hartstikke mooi. Nou, dat was dus de wensput. Ik vind het een hele leuke kaart en ik vind het ook een hele leuke kaart om mee te werken, eigenlijk net als met een masker. Ik vind hem echt, hij is gewoon super duidelijk en ik vind hem er ook heel erg leuk uitzien. Dus ik ben wel blij met deze kaarten. Die zijn een aantal van de Expanded Lenormand, het zijn er natuurlijk 8. Of tenminste, zijn er natuurlijk eigenlijk wel meer, want er zitten ook vogels bij en er zit er altijd een hond bij. Maar, en 2 extra, en een vrouw en een man. Maar dit, ja, ik vind dit echt ook wel een van de leuke Expanded Lenormand kaarten. Goed, dan zijn we er weer doorheen. Nou, het mocht zijn dat je denkt van, ik heb toch nog een vraag over de wensput. Ik heb geen idee, het zou kunnen. Over de wensput zelf, niet over readings, maar echt over de wensput zelf. En volgende keer ga ik het hebben, ik weet niet, dat hoeft niet per se het filmpje te zijn wat hierna komt. Ik kan er ook gewoon even een paar weken tussen zitten. Maar in ieder geval ga ik het hebben over het kompas, de K42, dat is deze, het kompas.
Daar ga ik het over hebben. En het kan zijn dat je denkt, oh, maar ik heb nog een vraag over het kompas. Nou ja, nogmaals, geen readings, maar echt over het kompas zelf, dat je nog een vraag over hebt. En, doe me je onder, dan ja, wie weet kom jij dan, of tenminste je vraag in het volgende filmpje terecht met, of nou, het filmpje als ik het ga hebben over het kompas. Dit is hem dan. En leuk dat je weer keek. En ik zou zeggen, tot de volgende keer, dan onder weer een andere setting. En nou, heel veel plezier met kijken en ik zie je antwoorden en dingen wel tegemoet als je ze hebt. En dan zou ik zeggen tot de volgende keer weer.